Het is een drukte van belang op het erf van Boer Wieland bij Rode. Tientallen oeverzwaluwen zwermen over de maiskuil. In de gaten in de betonnen wanden maken ze hun nest. Sinds 5 jaar zijn hier oeverzwaluwen in die kleine gaatjes gekomen. En vorig jaar, en zo liep dat elk jaar een beetje op, 15, tot vorig jaar 80. Maar dit jaar is er een probleem. De kuil is nog half vol en dus is er veel minder plek voor de oeverzwaluwen. Ja, we nu gaan in minder gaatjes omdat we met de mais aan de andere kant zijn gaan voeren. En dan de oude mais eerst opgemaakt. Dus zo zijn er maar, nog op het moment maar 32 gaatjes nog. Dus dan waren het te weinig als we hetzelfde aantal als vorig jaar zouden willen hebben. Oeverzwaluwen broeden van nature in steile wanden. Daar graven ze gangen in voor hun nesten. Maar ze maken ook gebruik van kunstmatige nestwanden. En zo'n wand heeft Wieland nu ook aangelegd. Ja, de boer is blij met zwaluwen. Ja, waarom? Nou, dat teken dat het voorjaar is en dat het weer mooi weer wordt. En ja, zwaluwen brengen geluk, zeggen ze. Dus,